Nou, dan begin ik maar en ga ik maar gewoon verder. Want we doen het allemaal op. Ja, zet hem op, Johannes. En hopelijk houden we het een beetje gestroomlijnd. En daarmee bedoel ik dat ook de Vriezen zo omroem blijven springen met Hollanders natuurlijk. We gaan starten met senioren met Bas Sobel. Ben Helmholt had het er al over. Hij is lid van de afdeling Sterk. En het is natuurlijk niets moois om tijdens het Nederlands kampioenschap op je eigen stand mee te mogen doen. Bas Sobel deed dit seizoen erg goed. Wat 10 in het klassement. En we wisten zijn zo'n korte aanstelling tot 18,69 meter. Op de middelste stand gaan we kijken naar Tijan Bootsma. Toch wel verrassend, hij zit in de tweede klas, maar wist er dus wel nog klassement buiten aan te springen. Dat hij uiteindelijk vierde stond. En nog even naar elkaar. Maar hij gaat in zijn eerste sprong te laten. Dan komt niet heel erg met één sprong, komt hij daar uit. En bij de meisjes gaan we starten met Inge Binnen. Ze werd vijfde in het klassement, maar door de ziekte bij Maren Dijkstra kwam het per. Richting de 60 meter, de stand staan neemt eerst een verfrissende buik om het zo maar te zeggen. De scores die we vinden op de scoreborden, die wij niet heel erg goed zien, maar ze staan hier aan de zijkant. En daar kunt u op volgen. De A-stand voor de senioren, de B-stand voor de jongens en de C-stand voor de meisjes. Wim, jij mag de volgende die gaan aankondigen. Ja, en wij zullen ook proberen de afstanden op te doen. De volgende trio komt het Holland. Op de eerste stand zit de Jelle Timmerman. Miste vorig jaar als Hollands kampioen het Nederlands kampioenschap. En dat vond hij niet heel erg fijn. Nu werd hij slechts vierde op het Hollands kampioenschap. Maar wel met 17,29 en het laatste dit jaar wel voor het NK. Bij de dames kijken we naar de meisjes, moet ik zeggen. We moeten er nog een beetje aan wennen. De 15-jarige HAVO-scholier Jorien Baas zit af en toe ook achter de microfoon. Samen met Judith geeft ze commentaar bij wedstrijden. Waarbij de springers gepusht dan wel gelijk worden om tegen te springen. En de familie Baas is sowieso goed tegenwoordig. Want bij de senioren staat de polstok inmiddels klaar voor Arno Baas. Ja, bij de Hollandse senioren is er een heftige strijd geweest om de laatste 3 NK-plekjes. Daar waren 7, 8 springers voor in de running. En toen de kruiddag optrok, stond daar Arno Baas. A-klasse, vorig jaar net niet gekwalificeerd, maar 3 18-meter sprongen in de laatste 4 competitiewedstrijden en de brug was verklaard. En deze 24-jarige assistent-accountant gaat weer zijn tweede NK-springen. Jorien Baas is de eerste Hollandse zitterstop. En de stop gaat niet recht over. Jelle Timmerman doet het beter, maar hij komt ver over de lijn van 14 meter. Het zal een goede 15 meter zijn, als ik het zo mag inschatten. En dat is een redelijk begin van de wedstrijd. Hij heeft nog geen sprongen, dus de springers die proberen het vaak ook een beetje op te bouwen. Niet meteen gokken. Alhoewel, Arno Baas denkt daar anders over. Zit ook in de categorie senioren, waarvan je moet zeggen, nou, ze moeten met heel veel geluk en een uitschieter misschien in de finale komen, maar anders lukt het ze niet. En Arno gaat voor die uitschieter. Bas Sobel komt tot 16,75 meter. En Jelle Timmerman ook zijn afstand staat daar 15,27 meter. En de meisjes is het dan niet meer vrij waterig. We gaan verder bij de jongens met Hessel Haanstra. Zijn nieuwe Westfriese persoonlijk record staat al achter zijn naam. 17,41 meter. Maar hij toch wel verrassend de Friese titel binnen wist te halen. In deze wist hij na de wedstrijden dat hij zich ook winnen met een nieuw persoonlijk record. 17,41 meter. Ja, en door zo'n PR en het winnen van een Friese titel, ja, maakt hij jezelf dan toch wel een titelkandidaat voor deze Nederlandse kampioenschap. Dus Hessel is toch wel een paar minuten geworden en ook in vorm. Bij de senioren is het Niels Koetsier die de start neer heeft gezet. Zo'n record van 19,33 meter. Daar is hij dit seizoen nog niet aan toegekomen. Wel tot 19,19 meter. Maar ook hij
klassement. Eerst zien we naar Hesselhaanstra. Komt wat te laag in de polstok. Ik kan de stok niet stil krijgen. Gaan dan ook te snel over dat rode punt, om het zo maar te zeggen. En begint hier met een rustige 14 meter afstand. Niels Koetsier bij de senior komt even wat lager in de stad. Maar bij de meisjes gaat Vanke daar de eerste afstand neerzetten. Dit voorbij de lijn van 12 meter. En van de zaak om de eerste afstand neer te zetten. Ik denk dat het gewoon, het gevoel ben ik denk dat het gewoon een hele leuke strijd kan worden bij de meisjes. Want de Friesen en de Hollandse zijn aan elkaar gewaagd. Dus dat zit allemaal tegen elkaar. Ja, met name als je naar de klas top 3 in de klasse is heel erg aan elkaar gewaagd. Maar goed, ook die andere redenen voor zorgen. Voor de senioren staat de polstok tussen Laurens en de Kerk. U weet het ook van de NV, waar de keuze dat hij heel verrassend voor de persoon en wordt hij een tweede prijs. 6 weken dit seizoen heeft hij de overmacht gegeven voor rugby, blessure, een stappenrol, sportsportje boezen, blijft toch gewoon voor de keuze. Maar goed, Laurens heeft daar ook veel plezier aan. Voor de dames, de 16-jarige jonge dame die de kappersopleiding volgt, Judith den Hollander. Als die achternaam hoort, hoef je niet meer te vragen aan kap die komt, maar het is een individuele wedstrijd vandaag. Maar in ieder geval uit, als je haar aanloop zo ziet, dan zul je zien dat het een keurig aanloop is. Vorig jaar weinig van haar gehoord, toen had ze natuurlijk die 15 is ze weer helemaal terug. En op de middelste stand ook al een NFM specialist, want hij won daar bij de jongens ook verrassend. Maar als je al goed zit en erop ligt, dan niet zeggen, oh, maar dan kom je in de buurt van de, nou dan is het 16 meter denk ik zo. Prima opening van deze Bas van Leeuwen, die van de laatste jaar in de jongensgroep van graag een prijsje pakt natuurlijk. Ja, daarom. Ik weet niet of het hier handig gaat. Ja, nou, dat is ook wel lang. Nou, dat is lekker. Zit goed, zit prima. Oh, en dan die uit de koers van de mensen. Misschien heeft hij nog wat anders te maken ook, maar hij rookt hier toch weer aan de 19 meter. Nou ja, heeft in ieder geval wel het goede plekje gevonden voor de polstok. En dat is ook het belangrijke breedte met het oog op de twee sprongen die hierna nog volgen. Daar is de aanloop van de Hollander. Maar wel ver vooruit.
is de wisselkort in het sport voorbij de 14e week. Gaat nu ook helaas het water in. Bij de meisjes in Jaren Wisstra komt het 15,60. Tot nu toe de tweede afstand. En dan door de 73 meter op de Ja, en in de wedstrijd natuurlijk de Polstok naar de regering Nederlands kampioen. En in Duitsland, hoe jaar het is, de laatste week de winnende afstand van de 17 meter. Ook in Horen, jongeren, was hij al succesvol bij de jongens van het jaar 2011. En die altijd Nederlands kampioenschap. Bij de meisjes
gaan we beginnen. Die is ook gaan. En dan maakt hij de schiet voor 16 meter sprongen. Die hebben we heel veel Nederlands kampioenschap. Maar we lukken nog niet hier in sprong 2. Die voor de tweede keer taak. Dat zou natuurlijk wel eens goed zijn. Springen laten we doen de 10 minuten te gaan. straks te voorkomen. Deze gooi we gewoon lekker weg. Alleen ja, dat heb ik niet gehad.
Zolang dat niet het geval is de strijd voor iedereen open. En jullie is nou ook, om het zo maar te zeggen, niet iedereen, dan zijn het lekker op de NFM. Met de tweede kant bijvoorbeeld dat wisselen we dat voor de tweede plaats. Waar wel geen individuele prijzen, maar toch, het was wel een mooie facilitatie wat ze daarbij afgaf. Goed, was van dus geen gelukkige strop. Staat in 2 met 16 meter. 16 meter. En hier is de aanloopvak. Hier is de belang. Het is laag in de stop gesproken ook. En dat doet er geen goed aan. Als je dat nog even bijwerkt, dan kan er zomaar 119 meter verschieten. Al meer in het stopnet worden gelegd. Dus dat gaat nu wel echt. Maar niet zo mooi als in de eerste stop. Nou, de eerste stap zo omheen is dat je denkt, dat kan de volgende stap al 5 centimeter. 18 meter mee, hij staat er weer bovenaan. Maar aan de andere kant, en bij de tweede boor is het zo, de tweede boor ook hoog, en dan in iedere tweede boor zit er een flex. Dus wil je uitzicht houden op die finale, nou dan is 18 meter niet genoeg. Dat moet nog wel iets met 19 meter. Dus aan Pasco. Komt tot 12 meter 23. Pascal Johan 12 meter 98. Hij staat nu op de tweede plaats. En Anna Liestra staat nu op 3 met 5 meter 61. En hij heeft zo ook dat ze
Hier is het iets makkelijker. Ja, stuk. Oké, nou. Wilt wat of niet? Ja. Ja. Ik heb in jouw zon staan.
zat net ook een grote ik kan hem nog niet laten staan. Hey, oh, sting ik paard? Nee hè? Oh, ja, maar Je doet hoe die henne doet. ben ik heel goed in al dit. Hij staat er wel op voor 17,99. Gaat er wel op? Ja, hij staat er wel op. Ja. Best. Het zijn bij Hollanders die gewoon lekker friek. Maar dat is goed wat. Ja, moet ervan hè. Wij zitten hier in Spring, maar wij dus ik heb het ook gedaan. 97. Hij wel toch? Slecht kan het maar dat kan er niet bij. Dat is wel leuk. Ja. Meer dan iemand. Gelijk. Hetzelfde. En mee wat het wel. Ik zit hier ook weer neer hoor. Ja. Een biertje gevuld. Ja, jongen, dankjewel. Het is een noodzakelijk dat de 13,75 meestal 12,54 voor 31 en 16,99. Ja, denk ik wel. Ah joh, hou de temperatuur. Nee, ik zag gewoon even trappen. Mooi, Edwin doet ook in Holland, dus ik hoop dat die allemaal te water gaan. We gaan er nog iemand uit Groningen in, dus ik heb zekerheid van op, daar gaat het door. Je weet het maar nooit. Iemand is gewoon heel vet. Ik heb weer een neer. Lekker licht ook, joh. Wil mij meelopen? Nou, precies hoe die. Die, hè? Hij doet het knap. Doe je
Ja, minder op de sluit. Volgens mij gaan er weer dingen gebeuren. Ja, dan heb je wel mooie. Weet je hoe het is niet helemaal hier nog. Mensen in beeld brengen met fotobast. Dat is lekker. Gisteren naar 5 eigenlijk. Laatst minuut. Ja, ik had zelf maar bepalen. Dat was toch ook allemaal gewoon. Ja, dat denk ik 5 Balen. Ik kom zo uit het water, dit moet je er gewoon niet. En mij ook niet, dus ik denk, nou, dat gaat mij dan ook niet. Dat is wel heel leuk. Stiekem nog een beetje beneden. Nee, dat ga ik niet. Ja, ik heb de shit.
Ja, dat neem ik aan. Ja, al die bomen gaan eruit. Zo mee. Zeker, zeker. Ja, wij klaar hoor. Zie je ook nog wat? Ja. De bank zit momenteel. De bank zit aan het zitten. De spanning, dan krijg ik er een met de bal nodig. Ik blijf er even. Ik blijf er even. Even aanhouden. Nee, dat ben ik niet. Uiteindelijk komen we nog terug. We gaan het nog allemaal snel halen. Kom maar te laat. Moet je een foto van hem maken, dan moet je naartoe gaan en moet je zeggen, ik heb een mooie foto gedaan, jongen, voor 10 euro kan je een kopje suiker halen.
sausje vragen. Lekker man. Ja, ik vraag even een sausje. Ja, nog pilletjes overheen, dan blijf je wel mager. Ik ben zo mager hoor, ik heb wel lachen. Hij moet er even groeien. Ik heb die laten net. Dank je. Op zich van ons ook beter. Zie maar goed. Wilt zo? Nee? Wilt zo? Ja, Ja, meestal hebben we die regen, hè? meestal wel. Ja, dus ja. Ja. Het is het een of het ander. Nou, emotioneel worden we zo. Ja, ja, ja. En hij al. Toen hadden we dan nog voorbij lopen. Maar €1000 vrienden, die fijn voor jou. Ja, dat is ja, hier bij de... Daar heb ik ook even praten. Ik heb laatst camera bepaald. Later dan. Dan heb je een praatcamera op de camera. Ik moet kijken wat er nou, klein gebruik deze even. Je gaat ons missen, joh. Heel subtiel inderdaad. Maar lekker, ik word even goed nadenken. Lekker naar de afdaag, joh. Maar dan maar mooi en anders zeggen aan de ja, een beetje... Hij moet zelf wat doen. Dan lijkt het ook wel. Ik ga er niet aan, joh. Ik het liggen bij. Maak een muziek ook. Ja, ik moet even kijken met die. Oh ja, ik ga dat echt dat ding zien. Maar ik ga weer. Oh, sorry. Goed bezig. Dat je net even in beeld trouwens. Kijk even kijken. Mooi. Moet jij weten.
hebben nou een cooking. Maar gewoon bak. Ik zag hem mooi niet bellen. Nee, ging snel voor. Wat voor jou een biertje? Jullie mogen helaas niet. Gaan we kijken naar de Netherlands. En dat zijn steeds Uitsprong waarvan ik dacht van ik ben niet ver. 245. Die zijn de uitspraken.
Ik heb dit deel.
Thank
maar groot brengen, die zetten wij niet. Nou, mijn scootmobiel ervoor zet. Hier, man, hier. Ik zat erin past. De kop van de druk was er nog een. Dat is gewoon rijden. Nou, ze stoot in ieder geval. Ken ik die kamer? Nou, had ik meedoen nog echt, man. Hoe zat dat erop? Ja, valt mij, hè? Zou jij mij die tepels? Ik heb wel met ergens een tepel. Ja, touwtje aan, laat ik een touw achter doen. Wat bedoel je? Deze? Ik heb nog apparatuur daar. Topper! Ik ben op een wereld meer te helpen. Dat moet ik vaker nog. En die verder hier aan zetten, ja, deze plaat. Ja, en dan, wat dan kunnen hij hier aan maar achter, want zo zit hij niet in de schaduw. Maar daar ging het ook niet om. Oh! Nee, Maar als dat nou ook is, dan ben je weer positief aan het meedenken, worden we niet gewaardeerd. Een stukje achteruit, denk ik. Waarom? Precies met dat apparaatje. Zo ergens weg. Net met die camera inderdaad. Hè? Zit hij er dan niet voor? Dat tegenaan? ik zit er nog niet tegenaan. Hè? Hij kijkt er bovenuit. Ik vind het prima ook. Daarom een beetje. Nou, achterlijk is dat 16 nou, ik eventueel zoek vooruit niet in mijn hele spul. Ja, nee, maar ook met z'n groen. Hopelijk hem nog 2 weken relay weer een keer. Ja, dat is dan duur, denk ik. Mooi man. Niks meer aan doen. Volgens mij voor mij zit het nog op. 3 mensen blij. Hij zit net niet meer in beeld, dan mogen we wel. Ah, nu niet meer.
Dat is aan de lang waar dat ze erin vallen. Eén van de 3 keer. Dat is wel Als er hier een lekker naast op staan, staat ze ook weer met de kop. Hij is een parasol opzetten. Oh, dan moest je hier aan. Dat is leuk. Dit is niet van mij, maar ik heb er ook profijt van. Vrij vliegen. Ja, ik geloof het ook. Is hij gewoon bedoeld? Ik weet niet hoe je hem Ik zag mijn bril niet vol uit mijn gewoon van me. Ja. Stak een kiek in de spiegel. Ik heb het wel.
eruit blokken en niks gezegd. Maar dan moet het naar fysio, dus weet ik wel niet. Ja, maak zo niet. Dus met de sec dat, ik weet nog niet. Ja, zij is helemaal gek ervan. Voor jullie wel, ja. Maar ja, voor ons is het niet kost dat weer. En dat is voor ons toch echt wel vers, denk ik nog wel. Maar hij is jawel, ja. Hij is geen best voor dan hij een zwemmen eigenlijk nog wel eens van zoen. Nee, dat is wel zeker. Ja, daarom misschien een wat hoger dan weer weer. Dat heb je dan wel het lijf opgeleverd. Nou, dat wel het leg ook, maar die heeft wel zo weg. Ja, maar goed, er zijn meer die zo oud zijn. Er zijn die zo oud zijn. Die heeft nog niet zo goed. Ik heb het niet zo. Maar en Ronaldo heel hard op het werk om iets te doen. Ja, onder een andere aanbouw soms. Bij ons is dat nog niet, maar die is ja, 12 of zo. Door het over de schaal. En ik moet alles maken. Raak in water. Schaap of zo, door ben gesprongen. Maar dit is niks aan. Maar dat was ook nog niet. Dat is nog niet. Ja, nou ja. Als het zo is, dan ga je het niet maken. Ja, zo'n ook. Alles even motor. Zo'n heeft het werk. In Frans.
Maar even naar Riek. Dan sta ik even zo. Ja. Als je het wil, dan
principe, maar niet. Ja, maar echt. Zeg. Jeetje. Jouw niet. Ja, nee, ja. Als je geen Noorse is, was er net iets van. Nee. Oh, Nee, dit moet ik gebeuren. ja. Ja, voor wist ik al te lang uit, denk ik. Kan net. Nee, wel goed zin. Nee, het kriebelt wel, hè, maar ik weet precies niet wat voor vorm ik bij ben, maar toen kon ik daar een beetje mee doen. Ja. En dat ben ik nog net. Nee, dan in de keuken net zo mooi. Zelf, hè? Licht van die tent, jongen. Licht van die tent daar zo. Oh ja, zo. Dat is een malle. Oh, is hij dat of ben jij dat? Nou, ik denk zo. Ah, Helaas leuk gemaakt. Je hebt 20 minuten gedaan of niet? och, iedereen is op. Ja. Dat was laatst is hij de skip ook zo. Dan kan je niet rustig nog niet doen. Maar dit is toch echt weer voor het FNK. Ja, top. Geef het niet even meegenomen vandaag. Of het Westpersoonstadion. Wat zo? Ah, geschreven. Ja, kom uit, het is een klusje wel. Kijk naar de bericht, het ziet er goed uit. Kan de kwaliteit niet hoog? Nee, kan niet hoog. Je moet een sponsor hebben. Ik denk een vette sponsor die twee camera's kan sponsoren. Twee kan ik in principe ook nog aan beide kanten. Zeker met twee niet. Ja, dat is geen probleem. Dan kun je met één man ook nog Ja, je kunt sowieso, ik kan hier switchen zeg maar, tussen camera. Als ik zoveel ingangssignaal heb. Maar als ik HD heb, dan zou ik één zo'n apparaat er nog bij hebben. Twee van dat soort apparaten, die persoon. En een paar GoPro's erbij en dan kun je hele leuke dingen doen. Dus zeg maar livestreaming 2.0. Ja, dus het is een begin. Dus als er een goede sponsor is, dan mag die hier onderin ook wel staan. Livestream is mede mogelijk gemaakt door. Bam. Knal met de. Ja.
verre familie zijn. Wie hebben we vandaag? Wie is er nabijt? Nee, ik zie het wel. Alleen soms als ik wel. Ja, maar. Die hebben er ook niks voor. Die doet nu wel. Wat zou je doen als je niet weet? Spectaculair uitspraak aan. En dan gaan we voor de mooiste sprong. Spelletje voor iedereen hetzelfde. Hey, wij hebben een Het zit, de link zit op Facebook. via Facebook. Ja, daar zit een link en dan gaat op naar YouTube daar. Via Facebook naar YouTube. Ja, de link zit op Facebook. En dat je dan omklikt naar een livestream van FNB op YouTube. Cyprus zit er eind op. Oh, Is Cyprus niet? ja hoor. Ik ging Hans Wilco, die zit in Botteland, die Zwitserland, die zit in Goedje. Ja, YouTube neemt het op. Op basis daarvan heb je gewoon een uitzending. Ik had vorige keer in Burger, had ik hem wat te dicht bij de microfoon staan. Toen was iedere keer muziek door. Tegen de tijd kreeg ik allemaal waarschuwingen, auteursrechten schendingen, weet ik veel. Via Facebook. De link naar... Ja, via de ja, FLB van Facebook, Facebook FLB site, daar zit de link wel op. Ach, nou ja, wat spectaculaire sprong. Heb ik nou die sprong van ja, dat moet wel even de joystick in handen hebben. Eindhoven? Ja, die krijgt slagers 4 therapeuten. Om bliksem. Ja. Players. Ja. Weet ze dat ik echt word? Ja, zeker. En vaak gaan ze dan een ingeving. Dan willen ze het eigenlijk helemaal in. Nee, dat is wel mooi. Echt, nou. Stage op bij PSV. Vroeger aan de sport, denk ik, ja, dat is wel moeilijk. Ja. Er werken allemaal jonge mensen. Best wel jong. Ik die paarden hier ook al leven, want ik ben blij dat het ding hier ook zit. Yo, ready? Denk je dat dit bij de dames bent? Ik maar. Moet ze nog plaatsen?
4K bezig met hogere resolutie, maar daar had ik alleen GoPro's tot mijn beschikking. Ja, dan kun je net niet. Dan kun je niet Nog even bekertjes. Dank u. Het is heel goede kwaliteit, ondanks de lage resolutie is, maar het is een professionele broadcast. Ik gebruik bijvoorbeeld echt een televisie weer. Persconferenties en zo. Dan ga ik er zelf ook eens in kwijt. Misschien hier even op. Tussenstand zijn weer. Oh, nou gaat het hier. Mooi deel door je. Senior Abidjan. Afgeven. Niks. Stap op plaats 2. Morgen mooi. Spa.
Even nou Corrie. Even nou, Corrie. Ja, zo is het lesjes al. Dat is heel ja. Kom er een keer uit dan, hè? Ja, dat klinkt wel. Henk, Hey! speciaal. Speciaal. Van een grote vriend van mij. Ja, nee. Zit in Oostenrijk? Hij zei, hij valt het, dus ik zal hem even vallen. Hij zei, breng Henk even wat van mij. Want ik vind het zo mooi dat hij het doet. Nou, clear toch? Dus ik zat even op een foto. Met de hartelijke groeten. Ja, ja. Oké. Nou, Nou, proost. oh jongens, wat is spannend hè. Nou, zit het op. En wat een warmte. Ja nou, je zit hier heerlijk jongens. Ja, nou wel, ja. Ook hier, kijk even, snoei je het? Je gaat een hele mooie professionele opstelling van weer nou. Ik vind dat je echt een geweldige opstelling hebt. Ik was zeer bij net trouwens. Ja, dat is hier, ja, dat volgt het hier natuurlijk. Of nee, dat volgt het via tja, zo zeer fijn. Nou, dat is toch leuk? Ja. Niet meer kwam is het. Nou, Ja, zet hem op heel goed. met de finale. Nee, mooi. Ja, oh, dat is net. Ja, ik maak er een grapje uit. Via Facebook en via ja, nou. Nee. En de muziek. Nou, je hebt zit hier eerst erbij. Ja, en dan een Peter Baartjes, wij zo alles voorbij. Lekker gemaakt. Nou, Die dingen vallen er wel mee, denk ik. De trompet en weet je nog wat Sietse valt? Oh, Sietse zat. Ik zou Koos kijken of Koos kan vinden.
zetten, maar die komt naar het voorbij zijn. Ze zijn ons goed. Maar een hele hoop. Dat die trekker in de buurt is. Nou, dat is leren. Ja. Ik jij die hem steeds op de laden is. Dan zeg ik, ja. Oh, dat wist ik wel. Ik denk, ja? Die niks is wel hier. Sfeer in Prinsen. Ik ga weer de veren van elkaar. Nee, maar dat is het. De groeten. Hans Ulko de Boer, de groeten vanuit het zonnige Grijpskerk. Ja, er zijn meer die het kunnen. Die anderen mogen ook niet beneden zijn. Is die ophouden? Dat denk ik, ja. Goed aan Omroep Friesland. Maar je kent dan ook wel vaak als je zegt, ik neem Speciaal alleen aan maar het Corneien. King of Congo. Sommigen staan er helemaal uit elkaar te juichen naar zijn bronzen medaille. Lekker. Dan staan de Janka's in zilveren. Dan komt die hier nog bij, die moest almachtig gedragen gaan, die lange gaan. Die Bolt? Usain Bolt? Ja. Jamaica, toch? Jamaica, zien we wel land rond Nijster, die zo praten onderling, hier en 12 uur de streep. Het rennen en dan praat ik nog. Ja. Zo mooi om te zien, hè. Gewoon 12 vingers in de noord. Ja. Nou, die andere vind ik ook geweldig. Die Nederlander is die ook niet met die Martina. Ja, ik. En die Blue Light, hè. Die route van de weekend bij een record en daar zit de nooiste prijs. En dan kun je zien iemand en onderbroek. Ja, maar die vond dat helemaal niet erg. Nee, Maar het hartstikke mooi gerend zijn. Ja. Die is een Light, die dat niet. dat zijn we bij een record, hè?
nou in nooit dus die man is dat gezien. Ze zei ja, het vond wel eens. Hij zei die mooie man. Oh, daar zou hij. De beelden die komen wel eens. Ja. Die lauwen. Ik ben Hij is wel camera. Hoe gaat het met de wifi? Weet je dat zei Ja, maar ik heb wel mooi dat we hier zitten. Ja, we waren toch nog dat 4 uur. Maar we hebben de hele dag een keertje op. Ja, dat is niet zo. wat gebruikt ze? De PC, ja. Ja, maar dat weet ik wel een keertje op opkomst. Dan weet ik dat het zingen voor elk kwam door de jaren zo. Ik ben daar in de zaal. Kent ons die hier Facebook staan, die zit gewoon achteraf in Spa, in België, ja, wie de Cornelien. Die daar achter de graad. En daar zit daar heel veel. Dan wil ik gewoon dan gisteren naar de keer omrennen, een keer van staat op zien. En dan gisteren weer op een paar zonnen steken. Nee, misschien is het maar een zonnen steken, maar dan roep ik dan al. En dan Björn misschien wel even opstoken. En dan nou, dan zit er een uur bij. Max serieus de snelste tierdeel. Max Verstappen serieus de snelste tierdeel. Ja, nou, ze nou Joer, dit komt net uit de kwalificatie natuurlijk. Joer gaat er wel even aan, maar juist er zijn we een training zelf. Ah, dat weet ik al in eentje.
Dat is alle drie vrij. Maar dames ook 3 van 15 meter. Ja, dat komt los. Ze zijn de hand omhoog.
Dus
voor de radio.
Ja, dan zak ik erop. Jongen, jongen.
Dank u wel, Niels. We zijn ook verder met de voorzitter Rechtenrijk en alles te doen was. Dus doel van onze grootste kampioen. Fantastische wedstrijd, fantastische omstandigheden. Allereerst wil ik jullie allemaal bedanken voor jullie allemaal bijgedragen. Fantastische succes. Want we hebben heerlijk gedaan. Veel mensen, mooie omstandigheden, prachtige accuratie en een spannende wedstrijd. En uiteraard geen kampioen betekent, dat je weinig gerecht, dat doe je dan nog steeds uit en kun je deze kampioen. Ja, we hebben natuurlijk Nederland uitreiking en de dames en heren allemaal, deze keer weet je ook, dat is maar niet altijd gedaan. Ik zal het verder heel kort houden. Onze burgemeester vandaag, de heer Zwart, of die de gouden bocht is opgelopen. En dat was het weer. We willen het doen. En ik ga er ook nog aan doen. Deze is de burgemeester van onze gemeente hier in Amsterdam. Even kort een hoop hebben. Wat denk je erover? Als het mooi heeft van mooi, dan mag het passeren. Waarom raad ik niet? Er is niks aan de hand. Hier iets erop. Jongen. Ja, en 12 centimeter verder dan mij. Oké, nou, staan we. En ook met de link. Dit is zwarte krop. Oké? Ja. Thank you.